Het is manoeuvreren. En er binnen stuurmanskunst voor nodig. En ik denk dat die buschauffeur al zit te zien van, dit wordt moeilijk. Hij wacht op u, we moeten even naar de kant, anders kunnen er net de kant, dan weet het hem net. Nee, dan wordt het wel te moeilijk. Je neemt hem naar de kant. Deze buschauffeur had er geen probleem mee. Maar het slag het net elsen niet in. Dat is de zin, want onder zietkanten is de bregers conchère. Ik leid er glas op het dik van Ruten die sneuvelen, doordat chauffeurs de bocht net krijgen konden. Er wordt regelmatig op praten. Het is een mooi plakje om even te steren, want wat we krijgen al zeggen, het is altijd spannend. Het is een van de redenen dat de provincie en Arriva zoeken naar een alternatieve route die net door de bregen gaat. In een enquête had Dorpsbelang de inwoners daarna vregen. Uitkomsten binnen er nog net, maar of de bus nou om of terug het dorp riet, ze willen mijn Oudtjerk in elk geval net kwijt. Als je dan toch inderdaad zoeken naar oren dwarpen die net meer deze mooie verbindingen hebben, die proberen je op alle manieren om toch die bereikbaarheid te krijgen en die leefbaarheid. En wij hebben dat nog en wij willen dat horen. Takamwanne gaat de provincie met de Oudtjerksters importeren over het busvervier. Ont die tijd blijft het spannend. Je moet weten wanneer de wollen in kan en wanneer net. Als er auto's staan die ruimte pakken die is nodig heeft om net maar de zijkant in de brei te komen, dan mag er net weer rijden. Dan mag je krijg doen, als er is er achteraf. En op het laatste moment tegen naar binnen. Want nou mag dat achter heel wat om denken. Zo van hier houdt ze dat pieltje verzet. Van die skiën, dat is hem. Daar houdt het pieltje verzet. Nou, je bent slagger, 8,5. Nou, hartstikke mooi, daar doe ik het voor.